Een spannende dag voor de band van de Tjongerskwal in Mildaam. Ze mij van de media als eerste de nieuwe Donald Duck lezen. Een speciale editie met oud-skwalgenoot Sven Kramer centraal. Wij hebben vorig jaar elke maand een provincie genomen. Dat is leuk, dan zien de mensen ook een eigen provincie. Dat is zo goed overgekomen dat de redactie zei dat we nou eens iets laten doen met Donald en de bekende Nederlanders. Laten we eens proberen of het lukt. Het is eerst de bedoeling om een Skype-verbinding met Sven in Sochi op te zetten, maar dit slag het net. Maar in foto kan Sven toch nog zien laten wat er van de strip vindt. En de band in Mildaam liet je het mij meest te wijzen. Ja, ik vond hem wel heel leuk en ik was grappig en ik vind het ook heel knap dat dat alle guests aan het tekenen is. Dat het ook over Sven gaat, de hele Donald Duck, dat vind ik ook wel leuk. Het is wel heel bijzonder. Ja, het is wel heel bijzonder, want het is wel iemand die vlakbij die wennet en dan komt hij nou samen in de Donald Duck. Sven Kramer is net de enigste Fries die een eigen Donald Duck krijgt. Er komt ook een editie van topmodel Doutzen Kroes. Deze moet in september in de winkels lezen.